lente. Nu zou de grond moeten splijten. Nu ik dat zeg over de lente. Er zou gras moeten groeien. Hier. Onder mijn voeten. Daarachter moeten bomen gaan bloeien. De muren instorten. De bomen hun takken over de ingestorte muren leggen. Planten moeten opkomen. Daar. Hun bladeren strekken naar de zon. Knoppen moeten openbarsten. Zoals in zo'n versnelde natuurfilm. Ik hoor muziek. Met violen die je hart optillen. De lucht tintelt. Het is koud. Maar dat zal niet lang meer duren. Het leven is te kort. De zon breekt door. Het leven is een feestje. Ik wil naakt zwemmen in een koud meer. Ik wil zand onder mijn voeten. Een goed verhaal begint met er was eens. Er was eens een meisje. Er was eens een jongen. Een prins. Er was eens een kikker. Een eenzame kikker. Het is lente. En er was eens een jongen. Die woonde in het bos. Er was eens een meisje, een moeder, een vrouw. Er was eens een man die liep. Zo kan het beginnen. Het kan natuurlijk ook anders. Maar het is al begonnen. Stil. Ik moet stil zijn. Even mijn mond houden. Niet praten over later of straks of anders. Want anders dan gaan de takken weer hangen. Wordt het duister misschien. En nacht. Net nu de zon schijnt. Stil. Even stil. Hou je mond.